Gaat je gewoon altijd trouw. Een weekend gaat je altijd trouw, maar de zwaar. Ja, ik denk mij best wel eens wat meer aandacht om komen. Ja. Marije Hoof van Kolm is mem van 2 ben, Nienke en Niels. Dus zocht het libben er thuis oors uit als bij een orenhuishouding. Niels is 5 jaar en had een zeldzame genetische afwijking. Hij had je trolest van epileptische aanvallen, spasmes in de voeten en kan op dit stuit nog net praten. De zwaardig van Niels kost het dan ook volle tijd. Eigenlijk 24 uur zwaar en dat zit voornamelijk ook in die epilepsie. Hij kent dan alle tijden insult krijgen. Hij heeft perioden van 15 tot 20 insulten, wel op een dag. Gelukkig is dat nou redelijk stabiel, met een ongepast dieet en met de medicijn. Dus daar ben we wel heel blij om, maar daarvoor heeft er altijd wel toezicht nodig. Hè? Als je het zelf in gevaar, dus hij klimt oorlog op en ja, het is een heel actief mannetje, dus ja, hij heeft zeker 24 uur zo'n zwaar nodig. Marije Hoof en haar man binnen zo'n kwart uit in oor. En dit brengt nieuwe uitdagingen mij in mij. Ze had een baan met verste oerenziekje. Maar die bleek dreig te vinden in combinatie als een zwaardig mem. Ik ben verpleegkundige, dus ik zal gewoon weer in het ziekenhuis proberen aan het werk te gaan. Maar dat is lastig en vooral ik in onregelmatigheid. Ook Niels 4 nachten gaan en dan nog 2 nachten. Ja, dan heeft dus geen enkele nacht als het goed slaapt. Tenminste, ik sliep net goed in de nacht. Ja, ik vind uit werkjouwers vind ik dat het ook wel eens goed belicht mij worden van wat het inhoudt. Ik als zorghouder, hè? Want we weten wel de andere kant, hè? Als verpleegkundige weet ik wel de andere kant. Maar ja, nou zelf in die posities is het denk ik ook belangrijk om te benoemen van hey, hoe kunnen werkjouwer daar in mij denken en dat je samen tot een oplossing komt. Net steende dat Niels een soort zwarge mij in mij brengt hij ook een soort mooie dingen. En geniet het Marije Hoof volle meer van de liedse dingen in het leven. Maar naar de toekomst blootdreig. Ja, Safie zag ik eigenlijk net in je. Ze wil ik nog net zien, want je leeft toch in het moment. En daarentegen is hij een heel vrolijk mannetje. En hij doet me alle liefde, de zwaar. En praktisch gewoon, het is gewoon zien wat nou nodig is, denk ik. En ik ben blij het mij letterlijk en figuurlijk elke stap die hij maakt. Dat is wat bij ons dubbel 4, dus dat is prachtig. Maar de praktische kant zal wel uitdagingen mij zich brengen. Een probleem waarvan Marije Hoof hopen dat er meer omzien komt. Gewoon mij denken wat wel mogelijk is, hè? Net wat net mogelijk is. En ik stel altijd wel hier van gesprekken. En ik denk dat als het werkjouwer echt gewoon zien, als het wist dat hij een zorghouder is, denk mij, zeg mij. En ik denk dat dat wel, dat wel belangrijk is om daar meer aandacht aan te geven. Dat zoek ze wel mij aan. Ik vooral in zorginstellingen, hè, want dan verwacht inderdaad wel dat er wel. En ik denk wel dat er wel begrip is, ja, maar het is lastig voor te stellen als er net zelfs in zit. En daar heb ik wel wat meer begrip dan juist een ouder in, of mijn bensie, mijn beheining, of mij als zorghouder. En weet gewoon dat hij al 24 uur zo'n taak heeft.